Zullen we deze keer niet even mandje? Want het is gezonde voeding, hè? Dus er staan ik tomaatjes en komkommer. Een goed stevig en zo'n maasbrochtje helpt hij de dij terug. Dat is wat burgemeester Oebele Brouwer meehoudt onder de leerlingen van groep 7 en 8 van de Balkbouw uit Koortse-Tille. Woensdagmorgen komen ze bij elkaar op het gemeentehuis in Boetenpost om daar te gerren over te praten. En stiet er een lekker maasbrochtje voor haar kleer. Had wel eens een plakje ongeveer? Nou, ik vind het wel belangrijk, want ik wist net dat iedereen genoeg eten binnenkrijgt. En dan is het wel belangrijk dat we nou alle jaren gewoon eten binnenkrijgen, zodat we net honger hebben tijdens het leren, want anders dan kunnen we ons net goed concentreren. Nou, het wie eerst wel een beetje spannend, maar ja, maar toch genoeg eten krijgen, dus daarom vind ik het wel belangrijk dat we hier wel in binnenkomen. Maas eten is dierenwichtig, maar net alle ben ben hier altijd bewust van of kinderen vanwege het deel net het maasbrochtje krijgen dat ze nodig hebben. Wie de Ietsbank acht Kaspelen zocht zich heel iets meer onrint van jonge bijen. Ja, nou dat is inderdaad een heel erg lastig punt. Wat er gebeurt dagelijks in de klassen, dat is echt redelijk voorspel je. Het is natuurlijk een groot gedeelte van de band wat het gewoon gehoord hebben. En de ouders ook rekening houden met de lunchpakketjes van wat er zo in had. En dat er voor bepaalde band net zo bijlijn is als wat zij om zich heen sjoggen. En met name die categorie band, daar willen we toch echt wel extra aandacht aan besteden. En dat ook de gemeente bij deze nek. En daar sluiten we graag bij aan. Nou, ik heb me nog voorstellen, hè, en dan ben natuurlijk al je foensen. Squallen binnen trouwens ik wel, als ze het weten, dan ben ik wel squallen die dat maas, dat eten ik aanbieden. Wat me wel opvalt is, nou de meesten die krijgen gewoon maas eten, maar dan ben ik op die zeggen, ja soms dan mat ik wat in zo'n hasten op een fiets en dan vergeet ik het ik wel. Dus nou, en daar kiest hier ik het mooie petero aan. Dus ik hier vroeger een heel, nou ja, ik ben officier van justitie, maar dat is wat. Bij het maasbrochtje wordt er een soort besprutsen. Burgemeester Brouwer krijgt naast een stukje ballen een soort vragen op zijn boord. Hoe lang ik burgemeester ben, hoeveel bijen we hebben, hoeveel paken bebbers is. Het vliegt niet vragen ze wat voor je. Het is lekker leegdrempelig en de bijen ben ik heel iepen en ze kan ik alles vreden. We nemen ze het gebouw nog even terug. Ze hebben gewoon een paar hartstikke mooie mooskoft.